Jij hebt een bekend gezicht. Ja, ik ben Paul en ik ben boswachter bij Natuurmonumenten. Dus misschien dat je me daarvan kent. En waar woon je? Ik woon in 's-Hertogenbosch en deels in Zeeuws-Vlaanderen. Dus eigenlijk op 2 verschillende plekken in Nederland. Wat ingewikkeld. Ja, heel ingewikkeld. Maar ik heb ook een bijzonder leven. Ik ben landschapsfotograaf, ik ben boswachter. Ik sport graag. Dus ik doe heel veel verschillende leuke dingen. En daarvoor ben ik ook op verschillende leuke plekken. En Paul, wat was nou voor jou een echt geluksmomentje waarvan je zegt van nou, dat vergeet ik nooit meer? Ja, iets heel bijzonders was voor mij toch wel het Noorderlichten in Nederland. Is verschillende keren waargenomen. Maar het meest felle was in mei dit jaar. Dan is de nacht al vrij kort, dus dan moet je al geluk hebben dat het Noorderlicht precies goed valt. Maar dat was echt zo'n episch moment dat je denkt van wauw, hier in Nederland. Ik ben toen naar de Loonse Drunense Duinen gegaan, een van de donkerdere plekjes in Nederland nog. En ja, het was toen aan de hele noordelijke horizon zo fel te zien dat je echt denkt van wauw, droom ik. Ja, je had het bij het weerbericht gehoord? Nou, ik hou die apps in de gaten. Je hebt allerlei Aurora-apps, daar kun je een alert krijgen. Je kunt zelf ook de waardes in de gaten houden. En dan kun je ook zien of er inderdaad een piek aankomt. Ja, er was toevallig een hele sterke zonnestorm die meerdere zogenaamde substormen eruit gooide. Waardoor het Noorderlicht eigenlijk de hele nacht te zien was in Nederland. En in welke kleur? Vooral paars, rozeachtig. Het verschilt overigens per oog, want onze ogen kunnen allemaal andere kleuren herkennen. Dus de een heeft het meer als rood ervaren, maar ik heb het meer als roze-paars ervaren. En had je nog tijd om foto's te maken of dacht je alleen maar... Oh! Nou ja, ik ben bovenal een landschapsfotograaf, dus ik maak op dat moment, weet ik dat ik een foto maak. Dat doe ik bijvoorbeeld ook met onweer doe ik dat. Want ik weet op het moment dat ik het goed vastleg, dan kan ik er daarna nog vele malen langer van genieten. Jawel, maar in het echt, daar gaat niks boven, hè? Nee, maar dit duurde zo lang, dus ik heb en goede foto's kunnen maken en ik heb fantastisch kunnen genieten van dat spektakel aan de noordelijke horizon. Dus je hoeft niet meer naar Scandinavië? Nee, dit is voor mij helemaal passé nu. Die droom had ik wel, die wens had ik wel. Maar die is wel een stuk minder geworden, moet ik zeggen nu. Want ja, als je het boven eigen land kan zien en ook in Zeeland is het verschillende keren gezien, ja, daar gaat niks boven. Happiness is sometimes it's like simple things like I don't know, I've really warm going to the head and at 2 in the morning and then immediately going to Pizza Amore to grab a big thing of French fries. That's happiness to me. But also sometimes happiness is like being satisfied. Sometimes happiness also hurts a little bit because you need the hurt to feel even better about the happiness. Nou, geluk is als ik met mijn familie ben. En ja, mijn ouders, mijn zusjes, dat is geluk voor mij. Ja. Geluk is alles hebben wat je wilt. En het leven zoals het weer bedoeld is. Dus gewoon ja, geen zorgen. Niks, geliefde voor elkaar. Dat is geluk. Wie zit er naast mij op de kruk? Jolanda Baart uit Valshoorn. En lust jij een echte Zeeuwse mocktail? Zeker. Ja? Nou, Veerle maakt hem voor je klaar. Nou, dankjewel. Heerlijk. Als we het hebben over geluksmomenten of momentjes, waar denk jij dan aan? Nou, ik heb een leuk verhaal. Ik was een keer op een beurs en we gingen iets eten en er was niet al te veel plaats meer. En ik ging tegenover een oudere man zitten. En jij zegt wij, wie zijn wij? Mijn collega en ik. Vrouwelijke collega? Mannelijke collega. Ik heb één collega, dat is een man. Oké. Ja. Dan weten we een beetje de setting. Dus ja, ik ga tegenover die oudere man zitten en ik raak in gesprek. En ik was heel benieuwd hoe dat hij zo op de beurs terecht kwam. En hoe verder het gesprek ging, hoe meer ik dacht, ik ken die man. Maar ja, hij kwam van deze kant van Beveland, zou ik maar zeggen. En ik dacht, ik ken jou. Maar goed, nog niks aan de hand. En op een gegeven moment wist ik het. En ik zeg tegen die man, ik zeg 40 jaar geleden heeft u mij van de trein opgehaald en heeft u me op de laatste boot gezet. Nou. En die man die kijkt mij aan en die zegt, Jolanda, uit Valshoorn, zegt hij. Nou, dat vond ik zo leuk. Ja, dat vond ik echt bizar. Dat ik dan van al die mensen, dat ik tegenover die man ging zitten. Maar dan willen we ook wel even het verhaal van toen weten. Het verhaal van toen? Ja, ik had verkering. Nee, ik had geen verkering. Nee, dat is niet waar. Ik ging naar een goede vriend van mij. Vanuit Valshoorn naar Dodewaard. Ja? Ja. En ja, dat bleek dan zijn vader te zijn. Die vriend van toen, zijn vader. En die had zijn vader gebeld.
Jolanda haalt de laatste boot niet, kom je haar ophalen en breng je haar naar de laatste boot. En zo gebeurde. En dan kom ik die man 40 jaar later tegen. Ja. En jij herkende hem, maar hij herkende jou niet. Jawel, want Of hij toen zei wel. gelijk, hé, Jolanda uit was hoorde, Ja. zei hij. Nou, bizar. En altijd als ik op een beurs loop, dan denk ik daaraan. Ja, Echt denk een je aan hem. gelukmoment. Ja. Wat is geluk voor u? Wat is geluk voor mij? Dat het mijn kinderen goed gaat. Dat is geluk voor mij. En mijn kleinkinderen. En dan gaat het met u ook goed. Dan gaat het met mij ook goed. Lekker genieten, naar buiten, onder de mensen. Genieten van het zonnetje, lekker eten. En vriendelijk zijn voor andere mensen. Dan blijf je gelukkig, denk ik. Als alles eigenlijk goed gaat. Vooral als je geen huiswerk hebt natuurlijk, want huiswerk is niet zo leuk. Maar ja, ik ben eigenlijk altijd wel gelukkig. Wie zit er op de barkruk? Ik ben Maralisa en ik kom uit Goes. En lust jij een echte Zeeuwse mocktail van Veerle? Lekker, Ja? jazeker. Nee, die maakt ze ondertussen. Oh, Hij staat al klaar. Hij is al klaar. Dankjewel. Als we het hebben over geluk, geluksmomenten. Klein of groot, waar denk jij dan aan? Ik denk dan aan de start van mijn eigen bedrijf. Wanneer was dat? Het is nu zo'n 1,5 jaar geleden. Ik ben pas afgestudeerd, maar ik wilde graag meer marketing brengen naar Zeeland. Ik merk dat daar nog een tekort aan is. Dat het toch nog een beetje achterloopt eigenlijk, Zeeland op marketing. Dat wil ik heel graag terug gaan brengen. Ik heb zelf gestudeerd in Rotterdam en daar merk ik dat dat nog heel erg groot is allemaal. Maar dat mist toch een beetje in Zeeland, vind ik. En hoe ziet jouw bedrijf eruit? Is dat één bureautje op een zolderkamer? Nu nog wel, inderdaad. Ja, niet op de zolderkamer. Ik woon in de binnenstad, dus bij alle ondernemers in de buurt. Maar inderdaad, ik ben nog in mijn eentje, gewoon lekker thuis. Maar van marketing tot aan design, tot aan evenementen nu een beetje. Dus ik probeer het een beetje langzaam uit te breiden. En waar zit het geluk in? Of het geluksmoment? Is dat het moment dat je het besluit nam? Of het moment dat je je eerste werkdag had? Ik denk in een stukje dat ik creatief kan bezig zijn. Dat ik anderen op een originele wijze kan helpen, denk ik. Ja, dat. Ja. Maar zit je dan achter je pc en denk je dan... Ha, Nou ja, ik vind het ook leuk om buiten de deur natuurlijk. Want het is niet enkel achter mijn computer zitten. Maar ook buiten de deur natuurlijk. Klantengesprekken, maar ook daadwerkelijk de content maken. Bijvoorbeeld het filmen, wat jullie hier doen. Dus het is meer dan enkel achter de computer zitten. dus het is eigenlijk gewoon elke dag. Ja, ik ben op dit moment wel echt elke dag bezig. Het is hard werken. En is de ambitie groot? Of blijft het bij dat ene bureau? Nou, ik hoop uiteindelijk inderdaad wel meerdere bureaus neer te kunnen zetten. Wel natuurlijk niet thuis, maar ja, die is er wel. Ja. Nou, heel veel succes. Dankjewel.